te koud, dat is te koud. En kunt je toch maar innoveren? Ja, dat was wel meedoen. Toch? Vind ik wel aardig. Ja, je moet wel meedoen. Nou, steek op. Weer ook lekker. Kom maar. Kom maar even plaats. En zo hebben we al het volk metgenomen. Ja, we nemen de kids meteen naar boven, hè? Oeh, spannend. Alle kids mogen weer op het podium. Alle kinderen, kom maar weer naar boven. Iedereen mag meedoen. Iedereen mag meespringen. Dat geeft de ouders even de tijd om gaan te drinken. Lekker die kinderen laten springen. Kira, ik ga even het woord aan dich. Goed. Is goed. Succes, ik ga gaan drinken. Tot aardig. Zo. Ja, wat is dat voor koffer? Zullen we dat eens even uitleggen? Ja? Oké. Oh, wacht. Lukt het? Wat zit erbij? Jazeker. Yes. Oeh, we kregen een trap op het podium dadelijk, hè? Goed. Oké, ik wil de jeugdprins vragen om dadelijk als allereerste een voorwerp uit het koffer te pakken. En elk voorwerp, dat staat voor in het dans. En dan gaan we eens kijken of Geert kunt raden welke dans. Durf ik het goed te pakken? Ja? Nou, ogen toe hè, niet spieken. Nou, eens kijken wat er gaat pakken, hè? Wat ga je erbij? Oei. Oei, ja, doe dags meteen, ik pak het gooien. Ja. Wat denk je dat het is? Confetti, ja. Nu is Mout net geweest en Mout heeft een heel leuk liedje. Dat denk ik wel welke, hè? Confetti. Ja. Nu ga je voor het idee. En we hebben nog veel meer zakken confetti. Om zo meteen het liedje confetti op te zetten. En dan gooien we de confetti op de grond. En dan mag Geert gedurende het hele liedje alle confetti omhoog gooien. Gaan we dat samen proberen? Ja? Dan schuif ik dat koffer even snel aan de kant. Schoon vallen. Ja, jij mag me helpen. Goed idee. Dan steek de confetti eens op de grond. Dan pak ik de rest. Eerst ik dat ook op de grond gooien. Oh, we hebben hier nog een goede prins. Gooi maar op de grond. Dit kent dat volgens mij ook wel, hè? Zijn die confetti-tuten open? Oei. Ja, kijk, en dan doen we dat zo, hè? En dan vragen we aan Rick of er een liedje confetti wil opzetten. Dan pakken we alle confetti op en dan gooien we hem allemaal de log in. Ja? Ja, je mag gooien de confetti! Ja, dat is de bedoeling. Die mogen ze even met confetti bestrooien hier. Ja, wacht even. Oh, we beginnen nu echt een goede ja, ik steek het confetti neer. Gooi, hè. Dit is niet moment. Geef daar confetti, veel meer en zo content. Eigen kleuren, maakt uw eigen
dames en heren. Dat heb ik al vaker gedaan volgens mij, hè? Goed gedaan, zeg. Zeg, en wij is de tweede die uit dat koffer durft te pakken. Spider-Man-vurig? Ja? Oké. Zullen we afspreken dat we de confetti straks wel even opruimen? Dat wil het vast wel eens doen. Nee, gewoon niet. En dan pakken we het koffer weer en dan gaan we stiekem wat er nog allemaal in zit. Ogen dicht? Ogen dicht? Ja. Oeh, wacht even, stop ik even. Nog een keer. Oh, wat is dat dan? En een toeter. Hebt jij al eens van het liedje Toeter op mijn waterscooter gehoord? Ja? Kijk, Remco wil dat precies mooi vergeten. En wat is er nog een dansje, Remco? Oké, let op, het dansje gaat als volgt. Ik heb een toeter op mijn. Zullen we eens vragen of iedereen in het publiek dat het net doen? Ja? Dan zitten vele muziek aan, doen veel het vuur en doen alle papa's en mamas en iedereen in de zaal is met ons met. Zit je er klaar voor? Allee, toeter op een waterscooter. Ja, en in het publiek mogen ze meedoen, hè? Zeker, heb je het net zo warm als weer? Ja? Gewoon eens even een beetje zakken. Ik weet niet of al die prinsen dat kennen met die pakjes aan, is dat moeilijk? Oh, dat is interessant wel.
Zeker de jeugdprins van de gitaren staan. Daar rust zich ook nog uit dat koffie te pakken. Ja? Zullen we dus even de bier pakken voor dicht dan? Hier eens aan. Toch de nek. Ja, wacht, zo kunt er spieken, hè? Oei, oei. Ogen toe. Dat is ook wel leuk. Oh, ik heb een goed idee. Ja. Oh, wat is dat dan? Spanje. Champagne. En als je dat openmaakt, dan springt dat er vanaf. Lucht. De kurk. Kent je dat liedje De Kurk? Maar normaal. Van Fabrizio, precies. En op de kurk is een hele grote Polonaise dansen. En dat kent iedereen in de zaal meedoen. Wij blijven erop. 10 gezicht erop. Ja. Gaan we eens kijken wie een lange Polonaise heeft kunnen maken. Goed? Ja. Dan neemt je iedereen uit de zaal met, hè? Oké. Muziek.